Minder mensen, deel 1. Nou, is er niks anders op tv om te kijken? Oh, daarom zei ik, kijk gewoon Daisy. Oké, post. Post voor Nicole. Post voor Anaïs. Post voor Gumball. Post voor de Labrashipa. Oh, yeah, alright. Waar heeft hij? Blijkbaar mag hij ooit meedoen aan een oorlog. Ja. Veel plezier. Dus, wat staat er op jullie posten? Oh, mijn gaat gewoon over kindermail. Niet zo belangrijk. Mijn ook. Ja, mijn gaat gewoon iets over mijn werk. Dus niet zo belangrijk. Wauw, bij mij staat, we zijn uitgenodigd voor een feestje. Wij zijn nog nooit uitgenodigd voor een feestje. Weet ik, maar hier staat, er is een diner voor het eer van mij. Oh, en dan worden we uiteindelijk weggestuurd uit het feestje. Echt niet, het gaat over ons. Oh, dit is zo geweldig. Oké, jongens, jullie gaan nu inpakken, want de toekomst begint vandaag. Het lijkt wel alsof we in een film zitten. Ik heb ooit als in een trailer gewoond. Nou is het dan uitpakken. Huh? Maar is dat niet meneer en mevrouw Fitzgerald? En is daar niet meneer Robinson? Hey, de Watersons zijn daar. Volgens mij komt heel Elmore. Hey, waar zouden de leerlingen zijn? Huh? Er mag toch geen kinderen? Waarom heb je de Watersons kinderen dan? Ah, dat zijn ook rare mensen. Nou, dat was mijn eindje lopen, zeg. Huh, we zijn er ook. We zijn ook gekomen. Dit is super vreemd. Ik wist dat anderen gingen komen. Oké, rustig. Bijna iedereen van Elmer is gekomen. Maar wacht eens even. Deze zou van eren zijn van mij. Ja, nee, het zou van mij zijn. Hé, hey, jullie lieten me niet uitspreken. Hé, hey, jij bent niet de baas. Ik betaal jouw salaris. Ja, maar ik betaal jouw salaris. Dus eigenlijk ben ik jouw baas. Dat dacht ik dus al. Laten we allemaal rustig naar binnen gaan en doen alsof er niks aan de hand is. De geheime aanbieder zit op jullie te wachten. Dus, jullie kunnen gewoon dan hier komen. Meneer Richard, meneer Gumball en Dorin, meneer Nico. Volgens mij wisten ze niet wat meneer betekent. Meneer Kwaadaardig Schildpad, meneer Gary, meneer Felicity, meneer Jackie, meneer Pepperoni, meneer Steve, meneer Louis. Die is zo raar dat mensen hier zomaar zijn. Soms klinkt het dat het verdacht is. Ja, ik weet niet. Dus we moeten er iets aan doen. Het is zo raar om andere mensen hier gewoon te zien. Terwijl ze gewoon, ik weet niet, iets aan het doen zijn. Weet je, en wie ze gaan aanbidden? Geen idee. Misschien is het geen persoon. Misschien is het een ding. Hey, ik hoor dat ze mijn zoon elke dag pest en... Oké, dus, gast, we moeten een ding eerst uitzoeken. Hey, hebben jullie mijn echtgenoot gezien? Die is daar, denk ik. Coach Rus heeft die vastgeplet. Jij Rustig. Mijn koffie ging bijna vallen. Grijp hem!
Oké, we moeten denk ik vervolgens te gaan aanbidder allemaal gaan zitten. Oh. Ja, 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 ik weet het. Het is ongelooflijk, het is ongelooflijk. Kijk, daar komt de geheime aanbidder. Weet je dat het Rob is? Mm-hmm. Hé, stel voor, wat gaan we eigenlijk eten? Geen idee. Hé, jongens. Burgemeester Trump! Allemaal door jou is onze dochter raar. Ah, kom op. Daarom heb ik iedereen van jullie gedaan. Omdat ik een woordje heb gevoeld. Ik ben nu een aardige vent. Ik wil gewoon zorgen dat jullie allemaal... Je hebt ooit mijn familie overgenomen. Wie denkt wie je eigenlijk wel bent? Rustig. Alles gaat in orde. Kom, meneer Watterson. Ik wil gewoon zorgen dat er niks verder aan de hand en dingen gebeurt. Door jou ben ik gestopt met bankieren. Nou, dan is het... Daarom ben ik hier om het allemaal goed te maken vanwege deze diner. Wij geloven jou niet. Oh, is dat zo? Jullie gaan me wel geloven. Maar eerst wil ik een drankje gaan halen, ja? Weet je, ik wil eigenlijk zijn stoel uitproberen. Want ik wist dat ik de beste stoel probeerde. Deze pan gaat open. Hebbes. Oeh. Wat? Waarom kijk je niet zo raar? Ben ik soms geraakt? Maar ik had hem toch gevangen? Iemand heeft hem neergeschoten. Bimbe! Het was van de burgemeester Trump. Hij moet ons allemaal vermoord. Rennen! Ah! Ik ben politie. De Watersons moeten bij elkaar blijven. Wat niet? Darwin, help! Ik kan niet. Ik ben een lafaard. Help me! De deur gaat niet open. Hij is achtergelaten, die melkguy. Hij is verdwenen. Ah! Hij heeft vast burgemeester Trump gedaan. Hij gaat de bak in. Oké, de mannen gaan al naartoe. Paar mannen, kom mee, we gaan achter. Wacht. Hoe weet u zeker dat hij het was? Kan het ook niet iemand anders zijn? Het is zijn huis. Iemand heeft misschien een val gezet. Oeh, piece of candy. Hey, wat is dit? Ja, nu is dat wat je gedaan hebt. Maar ik heb niks gedaan. Politie. Huh? Hey, wat is dit? Jij hebt de melkguy laten verdwijnen. Dat betekent niet dat ik de melkguy heb laten verdwijnen, dat ik helemaal niks heb gedaan, want ik heb er helemaal niks gedaan. Ja, maar ik denk toch dat jij schuldig bent. Waarom denk je dat? Is er een reden? En wat is er met de melkgast? Kijk, zie je? Er is niemand. Jij hebt het lichaam laten verdwijnen. Pak hem! Jij bent er aanstig. Maar ik heb helemaal niemand voor me. Iemand heeft burgemeester Trump gedaan. En hij heeft het niet gedaan. Iemand anders in deze kamer wel. Ik heb een idee. Wat? Ik heb een grappige mop. Oké, hier komt ie. Er waren twee kannibalen en ze aten allebei uit. De ene zei, ik ben een kannibaal, maar het was raar. Want eigenlijk zijn het clowns. Dus eigenlijk, kannibalen kunnen niet echt zijn. Snap je, iemand? We zitten nu in een moordonderzoek. En jij gaat nu grappen maken. Iemand heeft burgemeester vermoord en ik wil weten wie. Dus, niemand mocht hem. Wie zou hem eigenlijk dan willen vermoorden? Ik. Dat betekent, wij hebben het allemaal gedaan. Of jij hebt het gedaan. Jij bent hier met wapens gekomen. Maar dat is voor zekerheid, voor bescherming. Je weet nooit wie te gaan aanbidden. Sommige steeds steltje grappenmakers. Of misschien was hij niet tegen hem aanbidden, maar hij werd gedwongen. Maar dankzij wie, is de vraag. Misschien door Rob die hem betaald heeft. Ja, het was vast Rob. Maar er is geen Rob. Rob zit in de gevangenis. Ja, en mijn man houdt hem elke dag in de gaten. Wacht, ik heb een idee. Misschien leeft hij nog. Ik moet even checken. Hij is echt dood. Ja, hij is dood. Wie heeft het gedaan? Mike, ik weet dat jij het was. Sla hem. Maar ik weet dat het de krantenpapier was. Ik denk dat hij het heeft gedaan. Wat? We zijn toch best vrienden en collega's? Maar de laatste keer je ruzie met hem had, dat was een erge ruzie. Je kon er gewoon niet meteen dat je hem, denk ik, nu wilde vermoorden. Dan moet hij schuldig misschien zijn. Nee, ik heb niks gedaan. En wat dacht je van jij, Ruusje? Hij heeft ooit je familie bijna overgenomen. Weet je wat? Daarvan? Ik heb iets gemaakt. Dit zijn mensen die verdacht kunnen zijn. Als je aan de top bent, via de verdachte zijn. Dus een nieuws, meneer.
de kranten... Kom op, Bas, ik heb helemaal niks gedaan. Jij staat toch beneden, Rocky? Jij hebt het toch niet eens verdacht? Waarom, de meeste als ik films kijk, is het meestal iemand die je minder verwacht. Of... Steek je hand omhoog als je schuldig bent. Bob, doe serieus. We moeten weten wie dit gedaan heeft. Ik ben bang. Ik ben zo bang. Misschien moeten we allemaal naar huis gaan. Zodat we nooit weten wie het gedaan heeft. En gewoon het achterlaten. Dus ik moet gaan. Jij bent het. Wat? Hoezo? Je probeert hier gewoon snel uit te komen. Weet je wat? Dat is geen papier. Nee. Het is gewoon met iemand. Is gewoon vast. Die me wil vermoorden. Ik ben ook bang. Maar wacht. Misschien heeft hij jouw schuldgevoel. Rennen! De brug gaat open. We moeten naar achter. Oh nee! We vallen dan niet. Is het aan het einde van ons? Wacht, nee, we gaan naar voren. Dan gaan we zo'n actie doen. Ik kan het niet voelen. Stop met ruzie maken. Pap, meneer Pap, ga naar achter. Oké, jij neemt het over. Mijn nek. Het spijt me. Oh ja? Ja! Kom mee, jongens. Dan moeten we toch... Iemand heeft de brug open gedaan. En we zijn gedwongen om hier te blijven. Gumball, ik denk dat het expres was van iemand die dat deed met die brug openmaken. Ja. En hij ziet er helemaal niet goed uit. Oké. Kunnen we gewoon iets opgeven en gewoon beseffen toch dat we allemaal doodgaan? Wat, heb jij dat soms gedaan? Nee, waarom zou een kind zoiets doen? Geen idee. Misschien omdat jij hier de echte moordenaar bent. Ja, je bent echt hier een moordenares. Pak haar! Ik was het niet, zweer! Jij bent schuldig! Weet je wat, ik ga jou schuldig laten maken. Hij is schuldig, die aan je wil. Kom op, Darwin. Geef gewoon jezelf over. Jij zit al in de problemen. Nee, misschien was het wel... Meneer Pop, hij praat hier veel en geeft andere mensen zoveel aan de schuld. Nee, dat is omdat ik gewoon weet wie het al heeft gedaan. Dus, wat gaan we met dit lichaam doen, hè? Opeten? Nee, we moeten het juist gewoon ergens... Het lichaam is verdwenen. Wie was dit? Nee, we moeten weten wie dit heeft gedaan. Jullie hebben wel door dat paar van de achterste wel weg zijn, hè? Nee. Maar wat doen jullie dan daar? We eten. Is dat soms een probleem voor je? Het is een crisis en jij zit gewoon te eten? Ja, je moet genieten van elk moment van je leven. Ik ook eten. Wat eten jullie? Gewoon wat ons gereserveerd werd. Ook aardappelpuree met steak en asperges. Ga weer. Wat met die... Laat gewoon verder dineren. Dikhoofd. Ja, het boeit me niet wat je over me zegt. Ik wil gewoon verder dineren. Wat maakt het uit? We gaan er allemaal aan. Nou, niet zo lang. We moeten gewoon een spoor vinden, ja? Maar eerlijk gezegd, kon je onbeschoft zijn tegen de Water Sands? Ik bedoel, maar ik denk dat jullie schildpad dat heeft gedaan. Ja, zijn naam is kwaadaardig, schulpen. Dus ik denk dat zij het heeft gedaan. Wat, zij? Was het tegen een hij? Dat is zij, verdomme. Ik dacht dat hij was. Ja. Maar ja, jij is kwaadaardig, schulpen. Was dit soms hoe je voor de toekomst zou voorspellen, moordenaar is? Oké. Dus misschien is dat ding schuldig. Dan moeten we haar arresteren. Nee, ze moet niet arresteerd worden bij de gevangenis. Ze moet door de dieren meegenomen worden om haar even laten af te koelen voor een jaar. Voor een jaar? Voor een paar jaartjes soms. Ja. En jongens, we moeten gewoon snel weten wie het is. Ik wil snel naar huis met Joe en zo. Als je snapt wat ik bedoel. Oké, jongens, bescherm de kinderen. Want die mochten eigenlijk hier niet komen. Want het is nu een groot gevaar. Het is een apocalyps. Ja, heel lekker diner. Ik weet het! Wat? Is het zeker alweer een mop?
Ik denk dat het een van de mensen waren die aan het dineren zijn. Oh, kom op. Ik zit gewoon lekker te dineren. Ik denk dat jij het was. De Watersons voorkomen altijd rampen in Elmore. Dat is niet waar. Oh, kom nou weg, dikzak. Ik ga zorgen dat je kinderen geschorst worden. Oh, ja. Oké, ik stop. Maar wat moeten we doen? Het moet sowieso je vrouw geweest zijn. Zij is hier de gewelddadige vrouw. Maar nee, alleen maar mijn vrouw. Watterson. Maar dat is altijd om dat ding. Zij is gewelddadig. Dat klopt. Mevrouw Watterson, u staat onder arrest. Wat? Ja, sta je bij mij? Dus ik het heb gedaan. Kom, maar ja, misschien ben ik gewelddadig. Maar ik zal nooit de burgemeester proberen te vermoorden. Ook, ja, ik wilde het wel ooit in mijn hoofd. Maar zeg even toe. Nee. Ze slaat de politie. Dat is altijd voor gevangenis. Nee. Dom, stel je suffers. Heb je een crush op haar? Je moet een spoor van je sukkels. Ja, politie. Of doe hun werk. Wat voor politie ben jij zelfs? Een eetpolitie. Echt, je kunt meer zeggen. Smikken die smakken. Wat? Ik heb iets gevonden. Kijk, een ridderpak. Wat? Heeft dat zo hier net als Donald Duck? En het is om Dagobert in het muntjes gesprongen? Ik ben Richard Watterson en ik ben de grootste held. Ik ben de vliegende boek. Ik denk dat ze allemaal wow. Ik ben nog enorm. Hij leeft nog. Hij is bewusteloos. We brengen hem naar de bank. Meneer Watterson, bent u schuldig door die ongelukken? Nee, ik ben juist meer schuldig als ik deze ridder pak draag. Het is zo geweldig. Oké, dus... Oké, wie heeft het gedaan? Ik moet het gewoon weten. We hebben geen politie. Oké, omdat Donald's politie gewond is dankzij mij, ga ik wel de leiding. Ik weet niet of het zo goed is. Hou je toch je mond, Gumball. Oké, dus, Anaïs, jij bent papa 2. Dus, wat kunnen we vinden? Wat we kunnen doen? Ik had een idee toen je aangevoerde dat je door de politie had geslagen, maar nu gaat het niet meer. Ik dacht dat hij misschien de handafdruk van wie er licht uit toe kon weten. Maar het was al weg, blijkbaar. Ja, we moeten gewoon snel weten wie het heeft gedaan. Geen twijfel aan, het is gewoon sowieso labraschilpad. Oh, kom op. We moeten gewoon. We weten gewoon allemaal gewoon zeker dat Nicole het heeft gedaan. Ik weet gewoon zeker dat het heeft gedaan. Maar ik denk gewoon de krantenpapier. Ah, het is vaak ruzie met de burgemeester en hij roddelde ook vaak. Je brengt me op een idee. Bij wie was die saboteerde hij het meest? Bij mij helemaal niks. Jawel, hij heeft wel vaak voor zich te op de 14e verjaardag. Hij heeft gewoon je zomaar je feestje aandacht getrokken aan een stal, je meisje. Wow! Ik zou nooit mijn meisje laten stelen, maar oké. En heb jij iets teruggedaan? Nee, jawel. Je vocht met hem, maar je verloor. Want hij had meer sixpack. Maar jij, hij heeft je krantenpapier verpest, want hij heeft je moeder vermoord. Dus wees, doe niet maar onschuldig, mannetje. Oh ja! En ik weet ook nog iets. Dankzij hem ben je veranderd in een krant. Want vroeger was je een mens. Dus, wat maakt dat nu uit? Oh. Nou, ik ben eigenlijk best wel benieuwd wie het de moordenaar is. Weet je, Gumbo? Ik heb het gevoel dat we dit gaan ontdekken. Ja, we moeten gewoon eerst weten wie het heeft gedaan. En dan kunnen we gewoon dansen en weten we niet meer hoe we hebben. Hey, hoe gaat het met Joe? Oh, alles gaat goed. Prima. Maar die weet alleen niet dat zijn moeder in gevaar zit met zijn vader. Die lekker aan het dineren is. Ik ben niet aan het dineren. Ik ben hier, schatje. Maar we moeten daar iets doen! Ik heb een idee. Iedereen blijft bij elkaar. Niemand gaat uit deze gangetje. Kom op, waarom accepteer je niet dat jouw lievertje dat heeft gedaan? Ik weet sowieso dat zij het heeft gedaan. Geen punt. Ik weet dat zij de moordenaar is. Kijk, mom. Of misschien was het wel je eigen Louis. Dat kan niet. Zwerf, dat kan niet. Ik was het bij Jojo. Je opa Louis, je bent eigenlijk wel onschuldig. Maar hij doet het alleen omdat jij en omdat oma Jojo, mam beschuldigt. En dat doet hij dan het omgekeerde doen om jou te beschuldigen. Dus je bent daar onschuldig eigenlijk. Dank je. Ik ben onschuldig. Dat betekent dat jij zomaar... Nee, jij bent onschuldig. Jij bent schuldig. Ik vermoord jou. Oh nee. Ja?
is het dan ook door de burgemeester? Ik denk toch dat jij schuldig bent. Wat? Waarom denkt iedereen naar mij? Ik denk dat het niet gewoon was. Waarom blijft iedereen denken dat ik het was? Oké, ja, misschien ben ik gewelddadig, maar zal me mijn moeder uitschelden. Maar ik denk toch dat het een kwaadaardige schildpad was. Ja, daarom. Ik denk ook dat zij het was. Weet je, als we nog steeds niet weten wie het is gedaan, zijn we allemaal dood voor de morgen. Wordt vervolgd. Minder mensen, deel 2. Bum. Ik heb helemaal niks gedaan. Alles wat blijkt, we moeten gewoon een spoor vinden. Oké, ik ga iedereen in groepen verdelen. Oké, Rocky jaagt met Felicity. Meneer Klein jaagt met Petri. Karen gaat met mevrouw Pepperoni. Hé, dat is grappig. Karen en mevrouw Pepperoni. Hé, waar is hij? Ze is zij. Oké, dus. En Anaïs jaagt met Gumball en Dart. Dat gaat niet. We proberen voor jou een cadeautje en ander gaat ons idee stelen. Ja. Verrassend. Spannend. Ja, vind ik dat niet spannend. Oké, Anaïs gaat met iemand anders en dan gaan wij genieten van wie we andere mensen kunnen doen. Oké, let's do this! Yeah! Oké, tijd voor een liedje speeltje. Lost in Space. Oké. Dick van Dijk. Oké, nu Pepper. Kom op, Gumball, jij weet dit. Eerlijk gezegd heb ik geen idee wie het is. Dat was Dynasty. Oh, nooit gekeken. Kijk, Pratje Plapra is voor Mark. Oh nee, mijn schatje, ze is vermoord. Wie zou zoiets met lievertje aandoen? Die twee kinderen waren eerst, misschien waren zij het. Nee, domme's. We moeten gewoon eerst zeker wie dit heeft gedaan. En is zij dood? Ja, spijtig genoeg wel. Jongens, we horen een geschreeuw. Die pizza vent is dood. Dat is geen pizza vent, dat is een banaantje. Ja, maar ik zag die pizza vent daarachter helemaal dood. Wat? Waar heb je het over? Ayos, knock-out. Maar ik ga je nu knock-out verder. Dus, wat moeten we nu doen? Jongens, ik hoorde... Dat lijkt wel... We weten nu wat het op het lijkt. Hey, wat is dat schreeuw? Ik ben nu lekker in bed aan het slapen en jullie maken zo. Wacht. Was je aan het slapen? Ja, het komt op. Dit is een hotel precies. Daar hoor je toch niet? Het is daar maak ik van deze spectaculaire dingen. Je kan dood gaan als je nu slaapt. Oh. Hey, ik hoor een geschreeuw en die schreeuw wordt gearresteerd. Dat was zij. Oké, zij wordt gearresteerd. Zij is dood, verdomme. Oh. Ik heb geen respect, hè. Respect, maar het was niet mijn bedoeling. Ik wil weten wie dat heeft gedaan, ja, mijn lieve leertje. Misschien was jij het. Wat? Ik zou nooit mijn vrouw vermoorden. Jij hebt het gedaan. Wat? Ik, hè? Wat? En je zus, wanneer ben jij het komen als wat? Ja, ik was net wakker omdat ik net zo aan het slapen was. Dus. Oh my god. Mevrouw Banaantje is vermoord. Dat zien we nu ook wel, ja? Shame man, jullie dit heeft gedaan. Schaam je diep. Jij hebt het gedaan, ik zweer dat zij het heeft gedaan. Maar laat me! Ook met je praatjes van jou. Nicole, wat heb jij gedaan? Wat? Ik heb helemaal niks gedaan. Oh, jawel. Ik zei het toch, het was die krantenpapier. Maar het was Nicole. Ik weet zeker dat zij dit heeft gedaan. Kijk nou. Nicole Warsen heeft dit gedaan en jullie moeten me gewoon geloven. Ik ben het eigenlijk wel met die konijntje eens. Dank je dat iemand eens... wat is je naam, lieverd? Mijn naam is Felicity. Nou, dank je. Nicole, ik denk dat jij het hebt gedaan. Punt uit. En vooral naar huis. Ik denk dat jij het hebt gedaan. Je bestaat toch mij de hele tijd. En dan zit altijd bij op de verkeerde been te zitten. Oh, dus gaan we het nu zo spelen, hè? Ik ben gewoon normaal aan het doen. Maar jij zit er zo verdacht. Hey, niet ruzie maken. Maar kom op, je moeder is altijd me aan het uitdagen. Ze wil mijn vraag lustig aan mannen. Rustig. Dat is mijn moeder. Mam, we moeten meer sporen zoeken. Heb je nog een spoor? Maar ja, de spoor leidt naar je vrouw.
Laat eens zien of vertel nee, het. Mijn hersenen. Die denk ik al gewoon. Er gelijk een keer. Wraaklustige vrouw. Ik zou niet de burgemeester vermoorden. Of benadje Barbara. Waarom zou je niet überhaupt willen vermoorden? Tuurlijk. Je haat hem. Ja, hè. Hey, we hebben het over benadje Barbie, Dumbo. Nou. Nou. Wacht eventjes. Wie heeft iets, heeft iets dat niet... Wie haat één iemand... Van de banaantjes voor één iemand. Al die banaantjes, ik haat bananen. Jij was het. Wat bijvoorbeeld die jonge banaan. Je had gewoon een kets om zijn moeder te doen. Pak hem. Waar heb je het over? Hey. Ja, banaan, want zij is dood. Dus jij moest het geweest zijn. Jij haat de banaantjes voor mij. Nee, man. Ik haat bananen om te eten. Ik heb geen zin om ze op te eten. Ik heb zin om iets anders te eten. Da. Ik wil net kijken wat er in de koelkast zit. Oh. Wacht, maar... Wie is er eigenlijk niet bezig met de missie? Heel veel mensen zijn niet bezig met de missie. Dus. Weet je wat? Als bijna niemand bezig is, dan gaat niemand. Ik stop met de missie. Richard, blijf. Oké, jongens. We moeten weten wie dit heeft gedaan. Of anders ga je eraan. Oké. Maar ik ga even wel eerst in de koelkast kijken. Om gewoon even te zien of er nog wat snacks zijn. Wil je ook? Nou, ik wil... Nee. Wacht, misschien is... Werken de lichten niet? Of zit echt iemand die echt uit de lichten? Geen idee, lieverd. Maar we zullen wel snel bewijzen dat het je moeder was. Hé, hey, ik heb wiet gevonden. Dat is niet... Nee, hij was het niet. Hij was dat. Pak hem. Mannen. Voilà. Nee. Het was was. Barbara is weg. En Felicity ook. We gaan eraan. Maar eerlijk gezegd denk ik toch dat iemand is van die mensen die daar zitten eten. Net klaar met mijn diner. Hey, wat zijn jullie mee bezig? Met een meestal omdat mensen doodgaan hier. Oh. En jij was niet aan het helpen. Ik denk dat jij schuldig bent. Kom nee, hier. Nicole. Ik denk eerlijk gezegd dat jij het bent. Je lag nooit bij mijn werk. Waarom dat iedereen wie? En dat ik het heb gedaan op de krantenpapier. Er is geen bewijs dat ik het gedaan. Ik blijf altijd als een team bij Risha. We zijn altijd een goede team. Waarom kies je nu voor die anderen? Sorry, maar ik heb meer gewoon respect voor die anderen. Dus het spijt. Ik wil gewoon over iets anders hebben. Waar is Louis? Ik denk dat hij het heeft gedaan, want hij is net de mes aan het afwegen. Zo, niemand ontdekt het. Ik wist dat je zei dat niemand ontdekt het. Grijp hem! Je blijft grijpen, zeg maar, je weet niet eens waarom. Omdat jij een mes afveegde. Ja, zodat niemand weet dat het vuil was geweest, ja? Nou is het. Zij zou niet graag worden zijn! Nee, het is nog steeds, hè. Toen hij liegt gewoon. Mensen kunnen ook liegen. Mijn man zou nooit iets doen. Ik denk dat het gewoon Nicole is. Je moet het er gewoon... Maar ik denk krantenpapier. Nee, gewoon krantenpapier. Wie is krantenpapier eigenlijk? Degene die het nieuws uitbrengt. Als vroeger mens, maar toen heeft alles weer bij me altijd in de een of andere sukkel. Dus, we moeten denk ik gewoon iets vinden. En snel. Want anders gaat dit allemaal fout lopen. En we moeten gewoon... Weet je wat hier aan de hand is? Jullie zijn slecht oud. Jullie hebben jullie kinderen hierbij betrokken. Maar we wisten niet of we de kinderen moesten meenemen of achterlaten. Nee, ik bedoel, je had de kinderen gewoon bij ons moeten laten blijven. Maakt toch niet uit. Hé, hey, waar dacht je van de warmste schildpad? Had hij het vlees? Had zij. Ik vind het zo gewoon onwaarschijnlijk. Maar oké, ik moet gaan, want ik heb een dubbel trubbel gehaald. Dus, heb jij het gedaan? Ik bedoel, heel veel mensen denken dat jij het hebt gedaan. En ik denk... Jij deed het! Hallo, weer! Grijp dat ding. Dingen. Oh! Ze aan die... Ja, hij was
Hey, wow. En waarom heb je een Superman poster op je kamer hangen? Ik ben een fan van Superman. Je hebt echt geen kans voor Batman. Oeh, Batman kan niet eens vechten. Wat? Batman is slap. Kan dit wel doen. Oh ja, kom hier, ja, kom. Papa. Hey, als je nu gaat doen, ga je een mantelijk hazeres krijgen. Dus, weet iemand wat we wel moeten doen? Want ik weet, ik word zo moe en ik moet gaan slapen. Wauw, pap, goed gedaan. Je wordt de hele tijd wakker en je bent slimmer dan je nog nooit slimmer was geweest. Hé, hey, noem jij je vader nou dom? Ah, dat dacht ik al. Weet iemand anders hoe we dit kunnen oplossen nu mijn vrouw bewusteloos is? Misschien is het juist iets wat we niet verwacht hebben. Misschien is... Jij zei dat het de krantenpapier was, maar ik ben het eigenlijk mee eens. Ik denk ook dat het de krantenpapier was. Dus ik weet niet wat we moeten doen. Weet je jongens, misschien is het juist een ongelukje. Misschien is er geen moord gedaan, maar misschien worden ze door een ding vermoord. Oké. Ik ga. Jongens, ik heb mijn koffers ingepakt en ga nu weg, want jullie maken me gek. Wat zit er in dat koffer? Grijp het koffer. Dat is mijn koffer. Ik heb kleren en een mes met bloed. En wie zit daarin? Hij zit ook in. Exacto, jij bent de moordenaar. Moordenaar. Ik ben van trap gevallen. Wat gebeurt er? Oh, you're going to the jail, you fool. Kom maar mee hier. Ja, hij heeft het gedaan. Ja. Neem deze crimineel mee. Ja, kom maar met me mee. Mijn punch. Oké, dus je bent echt wel politie. Man, we gaan heel veel bereiken daar. Oké, we gaan gewoon allemaal naar huis. Dit is nu erg geworden. Ja, we hebben al genoeg drama zien. Ik wist wel dat ze het was. Ik wist dat jij het niet was, lieverd. Ja. En het spijt me dat ik dacht dat jij het was. Ik dacht gewoon echt dat jij het was, maar blijkbaar was jij het toch niet. En ik dacht nog echt dat het de schildpad was. Maar ja, blijkbaar niet. Oh, ik ga nog mijn speelgoed nog inpakken. Ja. En ik denk dat ik ook mijn brandweerspeelgoed moet nog gaan inpakken. Wij gaan dan naar de auto. Nicole, waar zijn mijn Hot Wheels? Hot Wheels? Ze moeten denk ik boven zitten. Man, hoe vaak moet ik zeggen dat je daar niet boven moet zitten, maar in mijn koffer. Hot Wheels? Wat? Oh, nu sta ik verschut. Hey, kunnen we even praten? Ja, zeker. Ik wil even zeggen dat het jammer is dat je baas weg is. Of je collega. Ja, ik weet het. Het is gewoon net als weer vroeger toen ik 18 was. Hey, ik moet gaan. Dus ja, helemaal nergens heen. Hoe bedoel je? Ik was het. Ik heb alle mensen laten ontvoeren en bewusteloos slagen. Dus ze zijn niet dood? Nee, ik heb ze gewoon ergens bewaard. Die burgemeester, ik weet zelf niet eens waar die is, maar de rest, je hebt het vermoord. Dus, je hebt alle mensen dingen laten doen of die werden vermoord. Onschuldige mensen. Ja, die Barbara. Het was het leukste gedeelte om een banaan even te openen. Maar kom hier. Nee. We gaan een eindje wandelen. Nicole! Ik heb sleutels nodig, snap je? Ik moet het weten waar mijn Hot Wheels gewoon zijn. Je Hot Wheels zitten in je koffers? Nee, jij zei eerst in de badkamer, maar die waren lagen daar niet. Want ik zei gewoon boven, niet in de badkamer. Hey, wat doe je met die microfoon, gast? Oh, we zijn gewoon even aan het praten. Omdat ik vond het zo jammer dat zijn collega alle mensen heeft vermoord. Oh ja, gecondoleerd. Richard, hij is niet dood. Oh ja, maar wel in de gevangenis dankzij mij. Neem gewoon de sleutels. Dank je, ik heb de sleutels nodig. Je weet wel. Kom op, Richard. Zie je niet dat ik in gevaar ben? We zijn nu al 15 jaar getrouwd. Kom op. Het zou wel zeggen waar de Hot Wheels zijn. We zijn al een jaar getrouwd. Love you, honey. Slechte echtgenoot. Kom maar met me mee. We gaan wandelen.
Ik ga eerst alle mensen, denk ik, bevrijden. Maar wij gaan op de stoep van de berg en daar ga ik je vermoorden. Maar... Nee! Oké, omdraaien en je gaat nu vol... Wat? Ik beloof dat ik het niet even wat ga vertellen. Ik zei het op gehoord. Weet je, ik dacht altijd, je was een moedertje lief. Maar kinderen kunnen best wel zonder een moeder leven. Vind je niet? Baf! Baf, baf! Ze zitten in de kelder. Hallo? Is er iemand? Als je daar bent of je me kunt horen, ik zeg dank je! Eindelijk lucht. Dank je. Dank je. Ja. Ja. Huh? Degene die niet gehoord wat zijn redder was. Degene die je zal vermoorden ben ik. Alleen ik. Oost, west, thuis, best. Ik wil zeggen, ja, we hebben eigenlijk niet echt genoten, maar ik ben blij gewoon weer terug hier in Elmore te zijn. Want ik vond er echt niks van. Ja, blijkbaar is die microfoongast zelfmoord gaan plegen. Mm-hmm. Waarom zou hij dat doen? Ja, wat is dat dom van hem, zeg? Misschien kon hij het niet alleen aan, omdat hij met alleen moest werken. Je weet wel, zonder de krant te gast, maar... Of ja. Misschien had ook om mij kunnen bellen voor het nieuws. En iemand was dood, blijkbaar. Dus ja. Dus, iemand was dood, blijkbaar. Dus het bleek allemaal gewoon ontvoering zijn. Wacht, maar wie wordt dan het nieuws? Geen idee, maar ik hoorde wel dat ze hem vrij gingen laten, maar ik weet niet wanneer, want Trump gaat nu op tv komen. Kijk wat hij nu gaat zeggen. Ik weet niet wat er aan de hand was, ik zweer het, maar ik weet ook niet wie de ontvoerder was, maar ik wil gewoon weten wat er is. En ook gecondoleerd aan de krantengast dat de microfoongast dood is. Ik weet ook niet wat er is gebeurd met hem ofzo, maar ja... We moeten het wel eens allemaal eens een keertje wel zien of weten wat hier aan de hand is. Dus, proost op de nieuwe leven van Elmore. En ik ga gewoon verder met zijn leven verwoesten in Elmore. Tjoo. Ja, oké, dus de burgemeester haat ons nog steeds. Dus, ik weet niet wat we kunnen doen. Jongens, ik heb iets geleerd. Ja, nu, omdat ik zag dat bijna ieder doodging, had ze niet zoveel familietijdmomenten. Dat betekent we moeten vaak met elkaar omgaan, want anders gaan we nooit zien dat we elkaar niet mogen. Je hebt gelijk, man. We moeten vaak met elkaar moeten omgaan. Dat klopt. En daar wil ik gewoon dat jullie allemaal gewoon weer terug willen zoals het weer was. Het is goed. Ja... Je hebt gelijk, we moeten wel meer met elkaar omgaan, want je weet nooit wanneer de laatste keer is of... Ja, je weet wat ik bedoel. Nou, dat betekent, we zijn allemaal uitgeput en ik dacht, misschien we kunnen een Nicole? Film gaan kijken of... Ja. Kon je om beschoffen, maar toen het dood ging, heb jij die microfoon guy vermoord? Waarom denk ik dat ik een microfoongast heb vermoord? Omdat ik zag hem met jou als laatste praten. En toen zag ik hem niet meer. Ik heb geen idee waar het over... Ja, we hadden gepraat, maar toen ging hij weg. Ja, maar toen bij de top zijn jullie ook samen. Oh, dat is raar. Nou, ze heeft het niet gedaan. Ik geloof me. Als ze het echt had gedaan, waarom nu denk ik op de vlucht? En zo gek is ze ook weer niet. Kom mee, laat we gaan eten. Ja. Ja. Maar iemand heeft vast... Het was een redder, maar...
Ja, iemand is die wel denk ik vermoord. Kom je zo meteen ook mee, mijn schildpad?